Welkom weer terug, lieve kijkers. We gaan vandaag verder met het maken van een patroon op ware grootte. En dan van een korte rok. Dat is strak van boven en aan de onderkant loopt die wijd uit. En het is op verzoek van een trouwe kijker. Ik heb alvast de maten opgeschreven en we gaan gelijk beginnen. Teken eerst een lange lijn. Ongeveer zo lang als achterkant van je rok. Dus dat is de achterlengte van je rok. Markeer het gelijk, zoals we ook in het klein hebben getekend. We gaan van A helemaal naar beneden toe. Dat is dan het achterlengte van je rok. En die markeer je als C. Vanaf punt A ga je naar beneden toe 18 centimeter, dat is je heuphoogte. En dan hebben we de kniehoogte, die is 55,75. Dat hebben we al eerder berekend tijdens het tekenen op schaal. En dan gaan we vanuit al die punten haakse lijnen naar rechts toe tekenen. Het is precies hetzelfde zoals we in het klein hebben getekend. Maar nu gaan we daadwerkelijk het gevraagde rokje maken. Dan hebben we nu alle lijnen. Vanaf punt A gaan we de halve heupwijdte opzetten en plus 2 centimeter. Dus dat doe je vanaf punt A. Hier 50 en 3/4. En ook onderkant van je rok 53,75. Omdat we niet zo'n lange lat hebben, doen we gelijk met de meetlint bij punt D ook. Deze is dan D1. Nu kan je alle punten, dus A1, D1 en C1 met elkaar verbinden. Nu gaan we de zijnaad erin verwerken en dat is de helft van A, A1 lijn 53,75, die deel je door tweeën. En deze 26,87 ga ik afronden naar boven, 26,9 doe ik. En daar doe je dan 2 centimeter erbij, 28,9. En dat doe je vanaf punt A. 28,9 ook op de C-lijn en ook op de D-lijn markeer je dat. En weer deze punten ga je met elkaar verbinden. Nu gaan we onze koepnaden erin verwerken. We beginnen eerst met de zijnaad. En dat is dan 6,9. Die deel je door 2. Kom je uit op 3,45. Kijk even in de tutorial van patroon tekenen op schaal voor hetzelfde rokje. En dan zie je daar ook de berekeningen. Hier 3,45 en deze kant ook 3,45. En hier teken je een mooie heuplijn erin. En vanaf punt A gaan we 7 centimeter naar rechts toe. En van daaruit 4,85. Dat is de achterkoepnaad. Een heel makkelijk middeltje om niet zo te gaan uitrekenen wat de helft hiervan is. Vouw even met je meetlint deze stuk dubbel en dan heb je hier het midden. Even hier een haakse lijn naar beneden toe. En deze doen we dan ongeveer 15 centimeter. En vanuit deze lijnen kan je weer een mooie vorm intekenen. Voorkoepnaad doen we 6 centimeter van punt A4. En dan heb je die 2 centimeter ernaast. De helft hiervan is 1 centimeter. De achterlengte die is 102,5 centimeter. En de zijlengte is 101,5 centimeter. We gaan hier die 1 centimeter weghalen. En hier doe je taillelijn bijtekenen met deze punt.
En onze voorlengte is 99 centimeter. Doe je meetlint op C1 zo aanleggen en dan meet je hier die 99 centimeter af. Teken hier eerst een kort haaks lijntje en dan vanaf hier kan je je taillelijn bijtekenen. Deze punt breng ik even over, dat is het middelpunt van je voorkoepnaad en die hou je haaks. En dan heb je deze 8 centimeter en dan aan elke kant doe je die 1 centimeter. Deze. Ik heb nu het basispatroon van een rok getekend, maar dan op de genomen maten van mijn dochter. En wat we nu hiermee gaan doen, is het model erin tekenen die we al in het klein hebben getekend. Dit is onze achterpand en dit wordt het modelletje. Hier die koepnaad en hier komt dan een rits. Dit is voor je achterpand en dit hier voorpand. Ook 2 koepnaden. Dus dit gaan we erin tekenen. Ook weer in het klein laten zien. Dit is de kniehoogte. Ik ga hier 4 centimeter erbovenop. Hier ook 4 centimeter. Die 2 streepjes die verbind je met elkaar. En dan, dit is je heuplijn. 1 tot 2 centimeter boven je heuphoogte. Hier. En deze gaan we dan verdelen 9 centimeter. Vanuit alle punten weer haakse lijnen naar beneden toe. Deze gaan we straks open knippen. Tot ongeveer hier. Wat ik nu ga doen, ik ga deze niet overtrekken. Ik ga hem gelijk knippen. U kan ervoor kiezen om dit over te trekken en uw patroon te bewaren. Zodat u daar weer andere modelletjes in kan tekenen. Ik ga hem nu knippen, voor- en achterpand samen. Wat je nu kan doen is deze, de nieuwe heuplijn, ga je ook knippen. Helemaal doorknippen. Hier weer opschrijven hoor. Midden achter en deze is midden voor. Dan is die alvast goed. Hier schrijf je ook nog even op. Midden achter en hier midden voor. En deze lijntjes, die gaan we open knippen tot hier. Dus niet helemaal doorknippen, maar alleen tot hier. Ongeveer een half centimeter onder die nieuwe heuplijn. Tot hier. Ik heb nu patroon getekend van onze gewilde rokje. En de volgende keer gaan we het op stof leggen en ook knippen. Mijn dochter heeft stof uitgekozen. Een dierenprint en plus nog voering erbij. U kan dat ook doen, alvast stof uitkiezen en dan kunt u samen met mij weer aan de slag gaan.
En ik zie u weer de volgende keer terug in het tutorial. Patroon leggen op stof en uitknippen. Is goed. Dag!